Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Vind je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Ik ga het hebben over de strategie van Oekraïne tegen dat grote, machtige Russische leger. Die strategie is door Oekraïne tegen wil en dank opgelegd. Ze hebben hun beperkingen, een kleiner leger, weinig aanvoer van middelen, afhankelijk zijn van het Westen. Dus Oekraïne moet zich wel aanpassen. Nou, dat doen ze dan ook. En ze hebben daadwerkelijk een strategie om de Russen uiteindelijk te verslaan. En ik ga jou bij deze die strategie eventjes uitleggen. Het zijn een aantal punten waar we doorheen moeten. Het eerste punt is het feit dat ze de Russen willen uitputten. En dat doen ze door die Russen constant te laten aanvallen, maar dan net voordat de slag plaatsvindt terug te trekken. Dus Rusland moet ongelooflijk veel mensen en materieel inzetten. En als ze dan daadwerkelijk het lukt, want af en toe gaat zo'n aanval dan toch lukken, ondanks dat ze zwaar geraakt worden, ja, dan zijn die Oekraïners al weg als dan die stellingen van de Oekraïners uiteindelijk bereikt worden. Die strategie kost grond, dat is heel jammer, maar hij is goedkoop voor Oekraïne en zeer duur voor de Russen. Er gaat ongelooflijk veel verloren. En we zien dus ook dat de Russen tanks, artillerie en gevechtsvoertuigen in enorme aantallen verliezen. En uiteindelijk kan Rusland zich dat niet veroorloven. Dat duurt even, maar dat gaat dus niet lukken. Dan het tweede wat Oekraïne gebruikt is dat ze de Russen raken in de logistiek. En dan moet je denken aan munitieopslagplaatsen, treinverbindingen, vrachtwagens. En die worden allemaal geraakt met of raketten of met drones, maar steeds wel bewust die militaire doelen, waarbij dus die militaire aanvoerlijnen geraakt worden. Het volgende punt is de Krimbrug. Ook die heeft een hele speciale en belangrijke rol in deze oorlog. Die Krimbrug is voor de Russen een enorm statussymbool. Die moet behouden blijven. Nou, die Krimbrug is al geraakt en heeft dus een beperkte capaciteit die over is. Die kan niet meer gebruikt worden op dit moment voor de logistiek voor de Russen. Maar hij staat er nog wel. En Oekraïne laat steeds weten, wij gaan hem vernietigen. Dat betekent dat die Russen heel veel luchtafweer bij die brug hebben staan. En dat feit maakt het heel makkelijk voor Oekraïne om die luchtafweer te vinden. Want Oekraïne is die Russen aan het uitputten, dat begon ik al mee. Maar dat betekent dus ook dat ze die luchtafweer stuk voor stuk moeten vernietigen. En als die bij de Krimbrug staat, dan is die daar makkelijk te vinden. Dus die wordt bijna dagelijks, de luchtafweer, daar aangevallen. Terwijl die brug nog steeds intact is. Die brug mag nu ook intact blijven. Hij heeft geen militair doel op dit moment, want hij wordt niet gebruikt voor de logistiek. Het is dus ook zo dat daarmee, met het intact zijn van die brug met beperkte capaciteit, is het ook een vluchtweg voor de Russen vanaf de Krim. Dus die houden ze dan intact. Dus die Krimbrug die moet nu even blijven. Het heeft geen militair doel voor de Russen om hem nu te vernietigen. Maar ja, ze moeten wel die druk erop houden bij de Russen vanwege de luchtafweer. Dan is het zo dat de Russische marine en de veerponten in de Zwarte Zee geraakt moeten worden en vernietigd moeten worden. En dat zie je dus ook. De Zwarte Zee was tot aan Odessa in het begin van de oorlog van Rusland. En nu zie je dat eigenlijk helemaal om de Krim heen, en het westen en het zuiden, is nu die Zwarte Zee eerder van Oekraïne dan van Rusland. Dus dat is voor een land zonder marine is dat een enorme prestatie, dat ze dat voor elkaar hebben gekregen. Wat Oekraïne ook doet, is de energiecapaciteit van de Russen raken. Iedere dag wordt er wel een raffinaderij geraakt of een olieopslagplaats. Heel bewust, omdat daarmee het Russische leger minder brandstof krijgt. Maar het raakt de economie van Rusland ook keihard. Want die drijft natuurlijk op de uitvoer van met name energie. En als Rusland geen olie en gas meer heeft, dan kunnen ze het ook niet uitvoeren. Dus dat is een hele bewuste keuze om Rusland te raken. Zowel het leger als de economie. Dan worden die Russen op de linkeroever van de Dnieper worden ze steeds gebonden, omdat mariniers van Oekraïne oversteken en daar flink huishouden aan die linkeroever. En dan moeten die Russen steeds weer materiaal en mensen naartoe sturen om ze dan weer terug over de rivier te slaan. En bij Krinky heeft dat maanden geduurd voordat de Russen eindelijk zover waren om de Oekraïners terug te krijgen. Dat heeft Oekraïne honderden mariniers gekost. Dat was jammer, maar het heeft de Russen veel meer gekost.
Wat Oekraïne vooral wil doen, is haar eigen eenheden zoveel mogelijk intact houden en die Russen zo zwaar mogelijk raken. Dat is dat uitputten van die Russen. Dan is er één plek waar de Russen verslagen moeten worden. En dat is nu bij Kharkiv. We zien dat Oekraïne daar dus wel de aanval ook kiest. Rusland valt er ook nog steeds aan. Maar Oekraïne valt daar ook aan met elite mensen, elite soldaten. En ze proberen nu bij Vovchansk om die Russen daar te omsingelen. De Russen hebben die plaats bepaald als zijnde van die moeten we verdedigen. En nu probeert Oekraïne daar omheen te komen en daadwerkelijk die Russen daar te verslaan. En in de afgelopen 2 maanden zijn daar al meer dan 20.000 Russen omgekomen. En gisteren ook een video van een Russische soldaat die zegt: we kwamen hier met 300 man, ik ben de enige die over is. En er zijn 30 man aan vervanging gekomen en er zijn er al 20 van dood. Dus kan je nagaan wat voor verliezen die Russen daar lijden. Terwijl het hele zomeroffensief van de Russen wat daar dan plaatsvond, ja, dat mislukt is. Dus die macht van de Russen valt enorm tegen. Het feit dat ze in het oosten wel grondgebied veroveren, is deel van die Oekraïnse strategie. Het is dus puur van vernietig in feite het Russische leger, maar blijf zelf intact. Dat is belangrijk, want anders kan je die Russen nooit verslaan. Dus die Oekraïners moeten zich niet laten verleiden tot het aangaan van een echte slag. Daarom is Kharkiv best wel gevaarlijk wat ze nu daar doen, omdat ze dat dan wel doen. Maar Oekraïne heeft boven Kharkiv een overwicht in zowel manschappen als materieel. En ook qua drones hebben ze er veel meer. Dus in die zin kan het wel, maar ze moeten wel oppassen dat ze zich niet laten verleiden tot een strijd, leven en dood en dan alles of niks. Want dat zou niet goed zijn in de huidige strategie. Nou, wat is dan uiteindelijk het doel? Nou, wat ik al zei, dat uitputten, maar met als doel om in 2025, misschien 2026, die Russen uit Oekraïne te drijven of de Russen te dwingen om Oekraïne te verlaten. Dat is de Afghanen gelukt in 1989. Die wisten die Russen zo te raken dat ze uit zichzelf weg zijn gegaan. Nou, dat moet Oekraïne ook proberen, want dat scheelt een heleboel strijd. En het betekent ook dat de Russen dan niet verslagen zijn. En dus als je zelf weggaat, dan ben je nooit verslagen. De Russen willen pertinent niet verslagen worden. Het is alleen zo dat de Krim blijft natuurlijk wel een punt waarvan ze zeggen, die willen we niet verliezen. Ja, en dat gaan ze nu toch verliezen. En dat zal dan toch verkocht moeten worden aan het Russische volk, dat ze de Krim verloren hebben. Vandaar dat die Russen echt tot het gaatje zullen gaan om te voorkomen dat ze de Krim gaan verliezen. Maar ik denk, gezien de strategie van Oekraïne die werkt, dat 2026 waarschijnlijk de Russen toch uiteindelijk de Krim gaan verlaten. Ik schat in 2026, 2025 de omslag, 2026 of ze worden verslagen of ze gaan vertrekken. Maar dat is slechts een idee wat ik nu heb met de gegevens die ik nu heb en zien van oké, dat zou mijn verwachting zijn. Deels komt die verwachting vanuit het feit dat de denktanks verwachten dat Rusland in 2025 door de oude Sovjetvoorraden heen is. En dan wordt het vervangen van materieel wat kapot is zoveel moeilijker dat het voor Rusland dan niet meer haalbaar is om veel te verliezen. Ja, en dan zal Oekraïne gaan komen om ze dan te dwingen om veel te verliezen. Dus ik verwacht dat je dan gaat zien wat we nu bij Kharkiv zien, dat Oekraïne de fronten zal gaan infiltreren en gaat kijken van oké, waar kunnen we die Russen dan zo hard mogelijk raken en delen terug gaan winnen. Nou, dat zal dan 2025, 2026 worden en ja, we zullen moeten zien of dat inderdaad helemaal gaat lukken, maar de strategie lijkt op dit moment in ieder geval wel te werken. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een like. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!